De interesse is ontstaan vroeger dat ik postbode werde, op jochentjenierige leeftijd al. En ja, toen kreeg ik een grote postzegel onder regen natuurlijk, dat is logisch. En ik wist al gauw van meestal die een grote buitenlandse correspondentie kregen. Nou, doe ik wat met die postzegels, want ja, om ze voor het gooien wil ik ze wel hebben. Nou, dat is goed, dan bewaren ze van jou. Nou ja, zij het steeds verder groeit natuurlijk. We hebben hier een postzegelruilbeurs, die organiseert we door de postzegelvereniging Drachten. Ik ben hier nog puur bezig om een verzameling completer te krijgen. Het is typisch, er zijn 10.000 postzegels, maar ook met de meeste verzamelaars weten we welke ze net hebben en welke ze mooi hebben. Nou, ik schat het toch wel op tussen de 60 en de 70.000. Dat zit dus in verzamelboeken, maar ik rouwboeken die ik wil mijnen naar beurzen. Daar zitten zeker een hele partij in, maar al wel een dikke 60.000 op. Ik heb ze nog niet even geteld, maar daar schat ik het wel op. Zoals je hier rechter midden zit, dat zijn eigenlijk de mensen die door het dus mee ervaren. Nou ja, ik wil een bron van inkomen. Maar je dan daar aan de ruiltafel, dan heb je, ik zoerde bij nou, Klaar Blauw weer, ik vind het zegeltje helle. Hè. En Klaas, ik het Twente bij Midderhut, en dan is het. Dan hebben we eigenlijk handel met een gesloten beurs. Als ik om me heen kijk, zie ik weinig vrouwen. Ja, dat is zo. Ja. Ze zeggen tegen ons wel eens, nou leuk dat je het samen doet. Van, als mijn man dan iedere zaterdag weg was, zou ik het niet zo leuk vinden natuurlijk niet. Hè? Dus en nu ga je samen en dan heb je er ook geen last van. Dus dan doe je leuk mee en we komen vanavond thuis. En dan komt al wat hij weer geruild heeft of gekocht heeft, dat komt vanavond weer allemaal op de tafel. Dus dan beleven we het nog weer een keer. Maar dat is een hele themaverzameling, alles met postgebeuren, omschrijf ik het maar. Dus alles wat postaal is, postal history zeg je in het Engels. Maar ja, postboden erop. Ik had erbij, er zit een post in het oerwoud. Maar ze stak op en mijn tas, daar zit een brief in. Ja, die reden er beleden voor de meeskebedel. Ja, dat had wel wat. Ja. Ik denk, wij ran je vroeger in Gordiek en al omstreken daar mijn pet op. Want ja, dat ben je verplicht. Nou ja, letter in het huis gaf, maar goed. Ik ben weet net mee wat de postzegel is in Wurre, maar hoe ziet de takkomst eruit voor de club? Nou, de takkomst. Een keer achteruit, Levert Sassi, we hebben elke keer begin wat minder in leden. In de top draagt meer dan 400 leden. Nou, we zijn nu op een 100 toch, 110 of zo toch. Ik weet nog wat meer bende letten met de waanzellen. Ik geloof dat ze heel vlug naar ergens heen rennen om het verkeerpje kennen. Maar van de orde, ik heb er de wil van aan. Een orde is dit de hele zaterdag een beetje bij het voetbalveld en een orde doet dit.